Nou ja, Marius alla. En de ganze Welt. Van 1. April de 3e 2020. En je waar je weten wat aan de Welt niet veel gaat. Maar van deze coronavirus, dat hij ons al zo schrikkelijk veel gehoord. We zijn er vielleicht al rein zout even. En wir es ook niet. Maar ik had even nu gedacht en gezien. En je leest en je hoort wat het al voor veel geld gebracht heeft. Wenn zo rondkijkt, dat is nu durch deze plek wat Gott heeft toegelaten. Dat heeft viele Menschen Gott gebracht. En ik wil er zeer dankbaar voor zijn. Einmal laat Gott zijn toe dat hij te ons reden deed. En ik geloof dat hij heeft zeer geredet te ons. En je moet vielleicht wonderen, nou wat heeft hij dan gezegd? Maar ik wil zinnig zijn, vielleicht heeft Gott ons leer tevreden zijn. Oder dat leven niet zo zelfverständlich aannemen. Nu met deze krankheid dat we zijn, dat hält sich gelijk als die arme der rekbers. We staan alle dagen voor en dat kan ergens wem treffen. En dat in de ganze Welt is dat zo hastig. En wanneer we dan zo kijken, hoeveel geld dat al gebracht heeft. Er zijn presidents, regeringsbeamten, die beten einfach, die roden dat volk toe te beten. Gott heeft je gezegd, van wie worden van onze zin weer hier afgaan en aan steinmütchen, dan wordt het land heilen. En ik geloof dat wordt ook. En vele mensen hebben er al zeer toegezet, om geschafft, oder Arbeit verloren. Das zit eine alle dag, immer frisch, wie viel Arbeit. Lose Menschen, geschafft, die gehen bankrott, gehen unja, verspielen viel Geld. En dat leven lijkt wat helemaal te zijn als dat gewas is. Ich habe das so selbstverständlich angenommen. Wie voor de stoer, wie voor de kerk, voeren weg, vliegen weg, sonst als het janken. Alles weer fijn, oder normaal. Die vrijheid, die nemen we zo selbstverständlich aan. Nu als ik zo terugdenk, ik was er een van die. Ik had er niet zo veel over gedacht. Niet uitgevallen, dat is ons nu afgezegd. En ik geloof van nu aan waar we dat leven veel meer weer rekenen. Ik geloof we worden tevreden zijn en dankbaar zijn. En ik geloof Gott heeft ons merken zijn dat wat hier op deze aarde is, dat alles wat er wordt vergaan, dat is niet voor immer wat we hier zijn. En dat we ons zelf op aan verloten en op aan checken. En ik hier laatst van een man die vertelde mij, hij had een grote wirtschaft gehad, dat we alle verloren. En hij zei, hij en zijn familie, hij is hier nu een beetje handarbeider. En hij zei, zij hadden te eten, zij waren gezond. Hij zei, wat willen we beter? Ik weet, we hebben het veel zo druk met Geschäft drijven en zijn hoeveel meer we kunnen opschaffen. Oder we sorry, bloos zo zeer op dat irdische. Ik geloof, Gott heeft ons dat gewezen. Dat hij is over alles. En ik geloof, wenn wir uns würden handgeben und sagen, Gott nicht uns wollen, dien wollen. Dort wurden große Unterschied werden. Sogar Jesus, der letzte Haus, als er im Garten wie in Beten, dort haben wir das so sehr schwach, dass er soll am Kriegsnamen gehen. Und ich glaube, der Tod begrüßt er sich nicht. Für wo er sich vergrüßt, haben sie schwach, wie dass er sich die ganze Welt ihre Sünden auf sich nehmen. Die muss er alle drehen. Und das war dann schwach, wie der hat ja einfach Blut geschweit. So schwach ist das gewesen. Es sind einfach Bluttränen gekommen. Und der hat dann noch zu Gott gebeten und gesagt, kannst du mir das aufnehmen, kannst du mir das? Und Gott hat gesagt, nee, das will ich so. Ich will die ganze Welt raten. Und dann hat Jesus gesagt, nicht mein Welt, aber dein Welt. Und ich glaube, das verlangt auch von uns, von dir, dass wir uns selbst handgeben und dass wir sein, uns Leben als ein Diener hängen. Und nicht uns wollen, aber dien wollen. Wenn wir uns durch können anstellen, gerade das was in uns Leben nu erst mit diesem Plague und Coronavirus und weiß nicht was alles, aber wenn wir können sagen, Gott, mocht dien wollen auf mich kommen. Dann wird Gott, dann kann Gott mit uns helfen, dann kann er uns segnen. Und weißt du, die Menschen reden sich so sehr ab aus der Kirche, alle Teugen, die Kirche, das Gebiet, dort ist bloß ein Gebiet, das Gott sein Haus, wo die Kirche taugt kommt,
de kerk, dat zijn wie mensen. Al die Glieder, wat de kerk heeft, Gott is de kerk. En we hebben nu zo'n goede gelegenheid, thuis ook kerk te hebben, gemeenschap hebben, met de familie, die waar ik aanleer, die is op zijn druk, die had gezegd, maar, nou joh, ik moet met alleen aan te komen, maar weet, ik heb bloos niet tijd. Nu hebben we tijd om met de familie te komen, met de Bibel studeren thuis, gemeenschap hebben. En we kunnen er veel goed staan. En nu dat we zoveel tijd hebben met ons, ik weet, er steht bloos sorry en dat schwoare. We moeten aan dat goede kijken. We moeten aan dat dingen kijken waar we nog kan verdankbaar zijn. En wat het leven nog veel zeer zwaar is. Gott, die fängt weg. Ons war zo weg te stellen dat we worden wieder leben können. En ik mag nog zeggen, voor al die mensen, wat nu niet kan wegfahren oder thuis zijn, wie können noch dem Funk halten, vielleicht andere Menschen phone, de Motor sprechen. Viele Menschen fühlen sehr Mut. Und wenn wir diese Welt mal proben, positiv zu sein, wird es mutig sein. Da wird vielen gesagt, habe ich selbst gesagt, wir wollen ein Lied fahren oder ein Lied fahren. Die sind immer so scharf, die kriegen ein Wort im Leben, die ist nur schaudet oder schlachtet. Die sind mutig und die sind positiv. Wenn wir da mal haben, dann können wir noch mal ein mutiges Haus fahren. Weet je wat, wie kann die Person sein? Wie kann uns den Mut nehmen von Gott und wie kann andere durch das sehen? Wenn wir diese Welt mal nicht bloß sein, wir schlagen, wie viele Menschen gestorben, ich weiß, das ist schlag. Aber wenn wir mal positiv denken, diese Welt, wenn wir mal mutig, Menschen Mut geben, wo wir kann nicht mehr honorieren oder so, aber wir können wir noch von Ängsten auf, vielleicht mit Nuba reden, vielleicht ihnen ein Glas Suppe bringen oder eerst wat heb je gedaan? En deze tijd, en wat je, deze plek, dat is wat de ganze Welt nu heeft getroffen. Wie had ik dit feest al 6 maanden terug? En nu is het geworden, en wat je, dit is nog niet. Door je is wat nog moet passeren, wat. Want als dit nog niet wordt aanschiert en aanroepen, wat wordt dan? Maar dat wordt nog veel ooier worden. Ja, de Welt wordt te eng zijn, dat wordt nog veel ooier worden. Zo we daarvoor beten, dat Gott uns nul mocht den Glauben schenken und die Kraft, dat wanneer noch klein euer worden, wat wir dann worden reit dafür sein. Und wenn das nicht war, wird das alle ewig sein, das weet wir, Gott ist in Kontrolle und das kann die war das dit abheben, wann er will. Aber ich glaube, er dass noch mehr Menschen sollen am hier reden und annehmen. Und viele Menschen haben ich habe von Menschen gehört, reden von Beten und sich auf Gott verloren, wo sich nie nicht gedacht hat. En daar kunnen we veel dankbaar zijn. Ik geloof dat is een erwachting. Viele predikers gaan jaren voor dat gebed. Revival, zeggen ze op Engels. Ik geloof dat is een erwachting voor viele mensen zich werkelijk gaan moet zijn. Gott, du bist in Kontrolle. Wir wollen uns auf die verloren. Musst du in ons Leben lernen kommen. Und von hier wollen wir mutig wieder, weil wir andere Mut sprechen und positiv sein. En wel zijn wat we alles kunnen deze week vergoudet dan. Dus immer wat goudet. We hebben alle een goe van God gekregen. Een zo en een anders, maar we kunnen alle wat goudet dan. Zo, ik wens je alle God zijn zegen en al het beste in de wereld, waar immer je zijn, mag God je zegenen en heilen. Dankzij.